Het Cambuurjournaal wordt mij mogelijk maken door bouwgroep Dijkstra Drijsma en Wierda Partners Vermogensbeheer. De 29e speelronde in de keukenkampioen-divisie. Oftewel nog 10 wedstrijden te gaan voor Cambuur in de race naar promotie. Welkom bij het Cambuurjournaal. In de eerste wedstrijd werd het omgeet is een lastige uitwedstrijd. De uitwedstrijd in Jong AZ. Nou ja, dat spelen in die jong elftal. Je kinderen heel protte van zezen. Het is competitievervalsing. Dan komen ze weer maar een sterk elftal. Dan is het weer wat minder. Hoe denkt de trainer van Cambuur over dat fenomeen? De jong elftal in zijn competitie. Eén ding, je weet het van tevoren. En Volendam en Graafschap ook een jongen spelen. Dus, en morgen zal alles meedoen. Dat weet toen net zo maar nou wel. Ja, het zij zo. En dat jij bij onze competitie. Het is zo. Meer is net. Er wordt voetballen op het trainingscomplex van AZ. Een prachtig trainingscomplex trouwens, in Weide-Wormer. Dat is mooi, maar ja, aan de andere kant is het ook keel en Leeds. En dan moet je toch wel de intrinsieke motivatie uit jezelf hebben. Daar zegt de trainer ook even oors in aan. Want Ljout rent uit voor de wedstrijd in Jong AZ in Weide-Wormer. Want ik denk dat wij morgen een thuiswedstrijd spelen. Onze supporters die zien echt massaal achter de ploeg. En morgen is het uitverkocht. En na je week maar we weer uit, zijn Go Eagles, is het weer uitverkocht. Dus uw supporters we spelen gewoon thuiswedstrijden. En daar ben ik heel wies mee. Mooi is het bij Cambuur dat Sam Hendricks weer onjakkert. Hij traint alles kof mee, hij speelt al wat in het jong elftal van Cambuur. Had er ook al een keer scoord en nu is hij tijjekken onder de selectie. Toch even een momentje. Ja, dat is zeker een momentje. Dat is toch een moment waar je toen je geopereerd werd en geblesseerd raakte, waar je het allemaal verdeed, zeg maar. Dus dat is een mooi moment. Ik zie je op een training, ik denk, ik zie er helemaal niks meer van dat er een ernstige blessure is. Volgens mij ben je topfit. Ja, ik voel me ook echt topfit en ik moet eerlijk zeggen dat ik wel een goede revalidatie ook heb gehad met weinig gekke dingen. Dus ja, het is goed gegaan en ik voel me nu goed. Ik heb, mijn knie voelt supergoed, dus mooi. Maar Sam Hendricks op de bank speelt het Cambuurtje in Jong AZ. Het is een sterk Jong AZ, maar aardig wat spelers van de eerste selectie. De eerste mogelijkheid van de wedstrijd is voor Ragnar Orad Mangoen en de rebound voor Doken Smit. Maar bij de mooie witte het goal net te fien. Dus is het nog altijd 0-0. Dan dit moment. Robert Muren. Een onmogelijke hoek. En wat doet hij? Hij zit er maar fantastisch in. Wat een geweldig doelpunt van Robert Muren. Hij maakt het in en hij het oren. Fenomenale doelpunten oren wieken. En ik dicht ze mij ter wezen. Een prachtige crosspaas van Kelvin McIntosh. De oorname van Muren. Je denkt, die kunnen net in uit die hoeken. Maar Robert Muren, die kent dat wel. Wat een prachtig doelpunt. Zo begint Cambuur mooi onder de wedstrijd in Jong AZ. Dat dus speelt het mij Bigeliks. Ferdi Druif, spits van het eerste. Albert Goedmundsson, Hakon Efjen. Het binnen al je spelers van de eerste selectie. Maar Cambuur is beter in die eerste fase van de wedstrijd. Op het sportcomplex in Weide-Wormer. Cambuur zet druk en creëert kansen. Bigeliks hier via de rechterkant. Komt de voorzet, die komt bij Robert Muren. Die neemt hem in één keer op een slof en hij gaat er weer in. En dit is een mooi doelpunt. Het is 2-0 voor Cambuur en de topscutter van de eerste divisie, die docht het weer. Robert Muren, hij zet Cambuur op een 2-0 voorsprong. Het is zijn 26e goal van Cambuur dit seizoen in 29 wedstrijden. Wat een geweldig seizoen maakt het Muren terug. En dit is dus gewoon technisch een heel knap doelpunt van Muren dus, de 2-0. Jong AZ beziekt het wol, maar Cambuur zet heeg druk en creëert kansen. Hier jouw Jamie Jacobs, de bal aan Robert Muren. Dit moet de hattrick worden. Alleen eigenlijk is dit de makkelijkste kans die te krijgt. Als je het vergelijkt met die twee die te binnen skeert. Maar deze weet Robert Muren net te benutten. Geen hattrick dus. Jong AZ dan in de onval over de linkerkant. En dan ontstaat er een scrimmage. Ferdi Druif krijgt de bal bij Tabouni. Dan komt de bal bij Abu Ghlal. Wordt die voorbracht, wordt die insketten. Cambuur krijgt de bal maar net voort. Op een ei de kans dan. De bal wordt in de peel onsketten. Ferdi Druif er weg. Een ouderwetse scrimmage. Maar Cambuur oerlibbert deze fase van de wedstrijd.
en gaat mij een 2-0 voorsprong het skofteam. Het scheelde net volle, hè, deze inzet, maar het bleef dus bij 2-0. In de tweede helft beziek het Jong AZ dan waarom te komen in de wedstrijd. Onder onviering dus van Bigelix, die spelers van het eerste. Abu Glal, Druif die de bal hier op Abu Glal. Jou komt de voorzet. En Doken Smit, kind voortwerkje. Die tweede distantie is het meest Hoedemakers die de bal dan voortzet. Die de onvallen wel even terug. En dan weten we hier dat het geen doelpunt wordt. Maar hier wie Jong AZ dus wel even dichtbij. En is Doken Smit wichtig, krijgt vaart de doellinie. Sjugge Eck, de 200 supporters die het mij binnen uit Ljouwerdwij zitten efter de goal van de Jong AZ-keeper. En die sjuggen dus dat Cambuur Jerine onval geeft. Robin Moulin jouwt de bal bij de tweede peel. Die Jacobs er net bij, al van de bal voor Muren. Maar die inzet die geeft oer het goal. Nog altijd geen tweede doelpunt dus van Robert Muren. Maar misschien dat dat nog kan in de resterende 24 minuten. Hier is het Moulin, leidt de bal Del bij de tweede peel. Michael Breij zit helemaal vrij, neemt hem in één keer. En dat scheelt verrekte weinig. Dat schot van Michael Breij dat een meterke Vardel geeft. Hij ticht bij de 3-0. De wedstrijd liep het dan als een nachtkeers uit te gaan. Maar Cambuur wil er toch nog wel wat van meidje. Dit is de kobbel van Delano Ladan. Inval van Robert Muren. Maar zijn inzet kan pakt weer terug Rodi de Boer, de keeper van Jong AZ. Dan zitten we in de blessuretijd. Dit Cambuur nog één keer in de onval. Is het Michael Breij? Beslist die de wedstrijd dan? Nee, zijn schot gaat in het zietnet. En zo blijft het bij 2-0. Is Cambuur nog wel altijd op ziek naar die 3-0. En die 3-0 die komt er echt nog. Namelijk uit deze onvalwij. Antonia, een horen invaller. Jouwt de bal aan Robin Moulin. Die shot Michael Breij bij de tweede peel. En in één keer uit de loft zit Michael Breij de 3-0 binnen. Weer een prachtig doelpunt. En zo is dit de joen van de geweldige doelpunten bij Cambuur. 2 van Muren en deze van Michael Breij. Hij is identiek onder de situatie. Een 20 minuten lang. Maar nu zit er een wol in Michael Breij. En daarmee wint Cambuur met 3-0. Is Robert Muren. Maar zien 2 prachtige doelpunten. De lokkerste man bij Cambuur. Het wordt met de week mooier. Ja, ik moest er zelf ook om lachen. En, niet normaal. Ja, het is echt ongelooflijk. Neem ons eens mee naar dat moment. Die bal, die komt, die lange bal. Je hebt hem voor je linker. Je bent, zou ik zeggen, rechtsbenig. Maar wat denk jij op dat moment? Ja, op bosje aannemen en rossen. Ik nam hem eigenlijk iets te ver mee en ik schiet. En ja, ik zie hem à la Martijn Barto zo in het verre hoekje. Ja, top. Dat klinkt misschien raar. Ik zat er net raar van op. Hè. Ik werk hier iedere dag met die jongen. En hij had vertrouwen. Waar ik in het begin al zijn lid, maar als een wedstrijd net scoren, bloed gewoon steen. Dus hij werkt het. Ik zag allemachtig hard voor het team. Hij denkt maar met mij. En hij is ook heel nuchter. Ja, want ik kan me leren dat er dan een keer wat is, niks moet. Hè? Dus je wilt het gaan, maar niks moet. Dat zei er nog niks meer. Had een keer wat hij hem zei, train, niks moet. Had hem weer te pakken. Maar ja, de man is weergeloos hè, in bepaalde dingen. Want die eerste was natuurlijk fantastisch. Maar die tweede die was technisch denk ik ook heel knap. Omdat je hem uit de lucht pakt, of niet? Ja, die nam ik in één. Ja. Ja, die viel ook gewoon weer mooi in het hoekje. Dus, nou, volgende. Even over de wedstrijd. Daar ben ik nou weer klaar mee. Ja, je wil niet over jezelf praten, hè? Nee, verschrikkelijk, man. Over de wedstrijd. Eigenlijk hebben jullie 90 minuten lang gecontroleerd. Zag je dat ook zo? Dat wel, maar het was wel een hele zware wedstrijd. Omdat we gewoon, het is gewoon een behendig ploegje. En dat zei hij vorige week bij PSV ook. En daar hadden we af en toe wel moeite mee, maar ze werden niet echt gevaarlijk, weet je. Dus ja, we hebben wel redelijk gecontroleerd dan. Welke van de 3 vond jij de mooiste? Ja, dat is natuurlijk, moeten we gewoon eerlijk in zijn natuurlijk. Dat was natuurlijk die eerste natuurlijk. Dat is echt een heerlijke goal, kan niet anders zeggen. Doet het gewoon even weer die muurtjes en ja, genieten, kan niet anders zeggen. De derde goal van Michael Breij mocht er ook zijn. Wat was de mooiste vanavond? Die van Michael, ja nee, alle credits naar Michael. Hou op, die eerste toch? Ja, open deur intrappen doe je nou, hè? Ja, nou, jij begon met de clichés van 9 finales. Ik denk, dat kan ik ook. Oh ja, de journalist, hè? Ja, nee, oké, de eerste. Met dank aan die goals zit Cambuur nog altijd boppen on in de eerste divisie. Een voorsprong van 4 punten op nummer 2 de Graafschap. En dus is er een veilige marge met het derde plak. Want de eerste 2 promoveer je vanzelfs. En Cambuur zit liefst 11 punten voor op FC Volendam. Maar nog een wedstrijd te gaan. Onderin is Helmond Sport nog altijd de hikkensluiter. Met maar zo'n puntjes uit 29 wedstrijden. En toch weer een mooie overwinning voor Cambuur. Net zien steende dat het een drege wedstrijd was.
Cambuur had de 3 punten in de boeze en de race om promotie houdt staan. Komen de vreed, dan speelt het Cambuur thuis tegen NAC Breda. Dat is echt net mis. En dan ben wij direct weer trouwens, maar een nieuw Cambuurjournaal. Graag gedaan. Het Cambuurjournaal waard mij mogelijk maken door bouwgroep Dijkstra de Rijsma en Wierda en Partners Vermogensbeheer.